zo langzaam tempo geduld op de korte zijde en versnellen op de lange zijde. Eens kijken wat ze op een helm heeft. Ja. Wat dan? Een vogel poept er precies op een helm. Nee. Nou, dat brengt geluk. Ah. Koen. Zo. Ja, dat is weten vandaag. Ja. Dat is leuk. We hebben hier gestopt. En hier wat daar. Oh ja. Hier. Jullie mogen een overgang maken met draf. Waar zit je dan? Oh, ik zie je al staan. Wat doet je hierbij? Hè? Ja? Vier goed? Vijf. Oh, goed. Nou, dat werkt veel te wat hier. De andere ook. Die binnen